weet je ook van het circus? Ik ben van de stichting Booba. En wat is dat? Dat is een stichting opgericht vorig 2 jaar terug. Ja. Voor behoud van de olifant bij de familie Vrijwald. En dit is Circus Vrijwald? Dit is Circus Vrijwald. Ik zal me even netjes voorstellen, Bas van der Zwaan. Ja, ik zie je elke dag. Max Spoor. Maar Vrijwald, dat klinkt Duits. Duits. En wat is ook een link met het circus dan? Ja, ik ben daar van 2 jaar terug eigenlijk bij betrokken geraakt vanwege het feit dat ze dus de olifant niet meer mochten optreden en dergelijke. En ik ben zelf altijd tegen wilde dier geweest. Ja. Dit is geen wilde dier, dit is een tam. Ja. 35 jaar bij de familie. Dat is ongelooflijk. Die olifant? Die olifant, ja. Is die olifant er? Die is onderweg hierheen. Er zal ongeveer over een uur zullen we hier zijn. Ze zijn een paar dagen terug heen vertrokken. Ja. Ze hebben toestemming gekregen om het olifant tot 2020 meter te laten reizen. Ja, en dat is gewoon uniek, hè. Daar komt iedereen kijken. Dat mogen we niet dichterbij doen. Het mag niet bij het publiek, dat mag niet. Maar ze mogen wel hier staan. Dat is het tent van haar. Hoe heet het? Die heet Booba. Die heet Booba. Die olifant. Is het een mannetje of een vrouwtje? Een vrouwtje. Dat is een haar. Een haar. Dat is de dochter van een matriarch. En een matriarch is een leidster van een kudde. Ah. En die zijn in de vorige eeuw, de jaren 70, is die kudde afgemoord vanwege het ivoor. En er zijn 2 weesjes hier naar Duitsland, naar Europa gekomen. En Booba was een van de weesjes? Een van de weesjes. Maar zij heeft dus zodanig eigenwijs bloed in zich, of DNA. Want de dochter van de matriarch neemt de DNA meestal ook over. Beetje de baas spelen met andere olifanten. Ja. Zij accepteert geen andere olifant om zich heen. En dat is juist ook het probleem. Want, wat iedereen graag wil om haar en opvangen, ergens anders. Maar ze accepteert alleen maar de heer Lutz Vrijwald, dat is de echte eigenaar dan. Die begeleidt haar constant. Die is constant bij haar. En die is nou ook bij haar? Die is ook nog bij haar, die komen hier naartoe. Dus alleen deze tent al is het verblijf van Booba? Ja, dat is echt wel groot hoor. Is dat al ingericht voor Booba? Zijn ze bezig mee? Al zijn ze mee bezig. En de platen waar zij op komt te staan, ja? dat is ook onderweg vanwege, dat hadden ze allemaal in Duitsland. Die zijn ongeveer 500 kilometer hier vandaan vertrokken. U moet wel naar het circus, hè? Ja? Morgen gaat u naar het circus. Morgen, oké. Ja. Ja, die zijn 500 kilometer hier vandaan, zijn ze vertrokken vanmorgen. En elk moment verwachten we ze. Maar 500 kilometer hier vandaan, dat was het winterverblijf van Booba. Die Oh. hebben daar een loods met vloerverwarming door die olifant. Het winterverblijf. Bijna in Oost-Duitsland. Moeten we even uitleggen, want het winterverblijf... Een hele grote loods. Het is pas net herfst. Ja. Waarom komt Booba nu pas uit het winterverblijf? Omdat nu pas de papieren toestemming binnen zijn. Van de dierenarts, die moest ook nog komen. Moest ook nog toestemming verlenen dat het dier gezond is om te vertrekken. Hoe lang heeft het weeskindje dan in haar winterverblijfje gezeten? Nou, nog geen wees. Ja, hallo. Nee, maar hoe lang heeft Booba dan moeten wachten op... Vanaf van januari af tot nu. Mag ze weer meegaan. En dan zal ze heel blij zijn, dat weet ik weer. En toch zullen er heel veel mensen zijn die nu ook zeggen van ja, maar... Begrijp ik. Ook, het blijft een olifant. Ja. En olifanten horen niet meer thuis in het circus van vandaag de dag. Heen? Ja, nee, ik probeer een beetje... Ik probeer ook altijd ook een... richting die dierenactivisten, et cetera. Ja. Want niet iedereen is slecht als dierenactivist. Maar legt u eens even aan mij uit, want u bent inmiddels, mag ik u ervaringsdeskundig noemen? Als het gaat om, ik weet er veel van. U weet er veel van, over olifanten die dus, hoe noem je dat, gedomesticeerd zijn? Ja, zoiets op die manier, ja. Waar zou Booba nog terecht kunnen als ze niet meer met het circus mee zou mogen reizen? Alleen maar thuis, nergens anders. Dat beest is een keer verhuisd geworden van hier toen in 2 jaar terug, 2015, naar Duitsland toe. Vanwege het feit dat er die regelgeving doorging, stierf ze bijna. Dus helemaal heimwee naar de circus, naar de mensen toe. Dus die eigenaar moest terug naar Duitsland toe, het dier ophalen. En die kon niet alleen blijven. En toen hebben ze toestemming gekregen om dat dier nog hier zonder publiek, gewoon in een eigen tent te laten. Geen optredens meer. En dat is het helaas voor Booba.
En zij is een Afrikaanse olifant en dan kwam er iemand met een idee bovenuit Holland van ja, dan kunnen we naar een opvang in Thailand, maar daar zitten Indische olifanten, dat is geen Afrikaanse olifant. Nee, en ze kan sowieso wel niet met andere olifanten door één deur. Nee. Als Nee, want afstammeling van een matriarch. Ja, maar zij is nou ook gewend om samen met een zebra, die hebben ze ook nog, Ja. die mogen ook niet meer optreden. En die zebra is constant bij haar. En dat Zij gaat is dat goed gewend. met die Dat twee. is perfect. Zou Pascal even Ja. een kijkje Je mogen moet hier nemen in omheen het... lopen. Oh, dan moeten we om de hoek? Ja. Maar hoe moeilijk is die strijd geweest? Heel moeilijk. Heeft heel veel geld gekost. Heel veel geld gekost. Ja, apparaten en dergelijke. Hè. Om dus je gelijk... Nee, niet gelijk, om het dier mee te laten reizen. En heeft de huidige regering heeft het besluit teruggedraaid dat ze wel mee mag reizen. En dat vind ik een heel goed besluit. Oké. En dan Dus tot moeten 2020? tot en met 2020 en de heer Vrijwald, Loes, die werkt ook mee aan toekomst kijken van wat kunnen we met Boeba. En daar weet ik geen antwoord op. Dus daar kan ik ook Want geen hoe oud antwoord is op geven. Boeba? Over de 40. Over de 40. Hoe oud wordt een olifant? Kan een olifant in gevangenschap, Ja, kan. misschien 70? 70? Weet ik niet. Kan Dus je moet je nu al zorgen gaan maken over wat gaan we dan doen na 2020? Ja, daar zijn ze nou al mee bezig. En daar heeft hij misschien wel zo ongeveer een dagtaak aan. Nou, nee, dat niet. Er zijn met meer mensen. De andere mensen van de stichting zijn nou in Valkenburg mee te helpen met posters en flyeren. En ja, we doen het met plezier. Omdat we ook nog eens gek zijn of het sterk is. Ja, even... Het optreden dat is iets unieks. ja, Kloons. hoe bent u ooit in die circuswereld gerold Ja, ik dan? ben eigenlijk daarin gekomen omdat toen de tijd werd daar die beslissing genomen over die olifant eruit. En ik heb ooit in het verleden actie gevoerd in de politiek. En dan hebben ze mensen mij gevraagd. Maar dat was Max, niet jij... voor olifanten? Nee, absoluut niet. Dat was echt niet. Het was voor de gewoon Jan met de pet. Oké. Gewoon ervoor opkomen. Maar het belangrijkste is gewoon echt dat ik dan naartoe ben gegaan. Ik heb gesprekken gevoerd. Ja. Toen ben ik erachter gekomen, die olifant is niet wild. Dat is een lief beest. Kun je aaien, is aaibaar, noem maar op. Het is Dus u heeft wel eens een olifant geaaid? Ja, haar. Eén moment. Krijg weer de eigenaresse. Leuke ringtoon trouwens. Max voor. Jij? Hi schatje, ik ben er. Ja. Ja, ja. De eigenaresse van het circus spreekt meneer Max aan met... Schatje, Ja. had je het gehoord? Is goed. Zie je zo meteen. Hoi hoi. Kijk, hij, niks verraden, dus niks verteld van ons. Maar Nou, die weten al dat jullie hier zijn. Oh, dat wist ze al? Ja, Waarom zei ze nou schatje tegen u? omdat ze me een schatje vond. Omdat ik zoveel voor hun doe. Oké. Ik doe voor de familie, hele familie doe ik van alles en nog wat. Gewoon wat. Ook de taalbarrière is vaak een probleem, hè? Het Duits-Nederlands. Ja. Nou, dan hebben ze, bij een boer hebben ze hooi nodig of stro nodig. Dan ga je in de telefoon, ik regel dat voor hen. We kunnen daarheen, we kunnen daarheen, et cetera. Dat is gewoon leuk. Ik moet zeggen, dit is wel een superleuke plek. Is het ook uniek? Voor een circus, hè? Ja. Dat is uniek. Ruimte, het dagelijkse leven, het speeltuintje kan gewoon doorgaan. Ja. En die kindjes zitten nu in elk geval tot even ook buiten de shows om. Die zitten hier eerste rang, want die kunnen de dieren bekijken. Die mogen hier tot hier doorlopen. Bekijken, daar staan de ponies, er zijn de stieren, daar de lama's en de dromedaarsen. Binnen staan de krommen. Wat doen die stieren dan? Die lopen, die doen dus met een show mee. Aan een show. En die worden dan door Jeffrey de Kloon worden die zo gedompeerd. Die doen een paar draaien en het niet veel bijzonders. En dat vinden ze leuk, die stieren? Ik weet niet, ik kan niet praten met die beesten. Nee, maar Ik ben je paarden, je dierenfluisteraar. u spreekt geen stier. Nee. Nee. Nee, maar ze zijn, ja, je ziet wel, lekker relaxed. Hoe ziet u de toekomst van... we hebben hele bekende circussen op de fles zien gaan. Ja. Nu gaat het met die wilde dieren, dat gaat helemaal uit het circus. Dat groeit eruit, ja. denk Dat ik. groeit eruit. Hoe ziet u de toekomst van het circus Die aan zullen zich? heel hard moeten vechten voor de toekomst, die mensen. En ze werken dag en nacht. Dat is een way of life, hè? Het is hun way of life, dus we staan 's morgens om 6 uur op, die gaan s'avonds om 11 uur pas naar bed toe. Tussendoor de dieren verzorgen en de shows doen. Ja.
reclame maken, overal naartoe. School, voor de kinderen, voor de eigen kinderen die hebben ook naar school. Oh, natuurlijk. Ja, dus dat moet allemaal gedaan worden. Die hebben een leslokaal op wielen of Ja, zo. op wielen, ja. Zo'n leslokaal op wielen, ja. Fantastisch. Ja, die komt dan vanuit de staat, hè. Die hebben zo'n speciale onderweg. En die komen hier. Ja, net als voor onderweg. skippers, ja, onderweg. Net als skipperskinderen bijvoorbeeld. Ja, zoiets. Die hebben ook die school. Ja. Die speciale school. Ja. En dan is het gewoon magnifiek als je ziet hoe ze met elkaar omgaan. Ja, En, dat wat is maakt gewoon- dat? Ja, Dat is uniek. In welk opzicht is dat Familieband. uniek? Ja? Dat is zo sterk. Dat is gewoon magnifiek. Ze komen voor elkaar op. Maar ook als ze dus een probleem hebben met vervoer of wat dan ook. Ze bellen bevriende circussen op en die komen met een vrachtwagen en helpen hen mee. Als je in het zeg maar circus, als je bij het circus werkt, dan spreek je allemaal dezelfde taal. Bijna wel. Bijna wel. Want die jongens die zijn altijd alleen maar bezig voor hun leven. Dus hun manier van leven. Ik bedoel, ja, je hebt zoveel vormen van leven, maar dit is hun. Vroeger hadden ze in Duitsland zelfs een menagerie, noemen ze dat. Ja, dan. ja. Met alles en erop en eraan. Dus toen hadden ze besluit genomen, nou weet je wat, we gaan een circus beginnen. Ja. En, van daaruit, hè, de circus. En Ja. dat is gewoon magnifiek om Ja. te zien. Dus, Ja, ik ben enthousiast. dat had ik al vrij snel in de gaten. Maar u kunt het ook wel goed verwoorden. Ja, dank je. U kunt het goed onder woorden brengen. En ik ben het met u eens dat de toekomst zal niet makkelijk zijn Nee, voor het absoluut fenomeen niet. circus. Absoluut niet. Ja, Maar niet ja. alleen dit circus, alle circus Ja. hebben het heel moeilijk. We zullen altijd moeten vechten ervoor. Ja, en euro wordt ook maar 1 keer uitgegeven. Hè? Ja. Maar meer dan je best doen kun je niet. Ze doen hun best en meer kunnen wij ook niet doen. Hè? Dus wat dat betreft is het gewoon ideaal. Hier, dit plekje in Heerlen. Actievoerder Max. Zo mag ik het horen. Dankjewel. Geen dank.